De snor van Frida Kahlo, een gedicht van Ashraf Fayadh. De geur van slijk zal ik negeren, als ook de nood om de regen te berispen. En de krop in de keel die woont in mijn borst. Ik zoek het troost voor waar ik ben, want hoezeer ik dit ook wens, hier kan ik jouw lippen niet lezen. Kan ik de dauw niet van jouw blozende bloembladen vegen? Lukt het me niet om kleiner te maken wat bezit van mij neemt? Wanneer ik besef dat jij niet bij me bent nu, nog zal zijn. Wanneer ik mij zal moeten verantwoorden tegenover de nacht die straft met stilte. Doe alsof de aarde onbewogen is, zoals we haar van een afstand gadeslaan. Doe alsof alles wat er tussen ons is gebeurd niet meer was dan uit de hand gelopen slechte grap. Wat denk jij van de dagen die ik doorbracht zonder jou? Van de woorden die verdampten uit mijn stekende pijn. Van de knopen in mijn borst, droesem van verdroogde algen. Ik ben jou vergeten te vertellen dat ik gewoon ben geraakt aan jouw afwezigheid. En dat mijn wensen zichzelf in jouw verlangens hebben verloren, dat mijn geheugen wordt weggevreten. Dat ik nog steeds jaag op licht, niet om te zien, maar omdat de duisternis zo angstaanjagend is, zelfs nu we aan haar gewend zijn. Zal mijn verontschuldiging volstaan voor alles wat er is gebeurd? Wanneer ik mij probeerde te verontschuldigen voor iedere keer dat in mijn borst jaloezie school. Voor iedere keer dat ik teleurstelling een nieuwe dag in een rij van donkere dagen liet vernietigen. Voor iedere keer dat ik zei dat rechtvaardigheid menstruatiepijnen had. Voor iedere keer dat ik zei dat de liefde een bezittigere man met erectiestoornissen in de herfst van zijn leven is. Ik zal mijn geheugen om de tuin moeten leiden en doen alsof mijn slaap goed is. Ik zal het met de verscheurde vragen moeten doen om overtuigende antwoorden te kunnen krijgen. De vragen die om persoonlijke redenen zich na de val van de gebruikelijke leestekens hebben aangediend. Laat de spiegel verklaren hoe mooi je bent. Verwijder als stof mijn stapel van woorden en adem diep en gedenk hoe hard ik jou heb liefgehad. En hoe dit alles tot een kortsluiting heeft geleid die een grote brand had kunnen veroorzaken in een leeg pakhuis. Dank u, dichters. Wij staan hier vandaag in verbondenheid met Ashraf Fayadh, een kind van vluchtelingen. Een man met het lef om liefdesgedichten te schrijven. Een mens die vandaag moet vrezen voor zijn leven. Omdat in een land ver van hier de geesten en de monden niet vrij mogen zijn. Wij staan hier vandaag in verbondenheid met Ashraf Fayadh. Op een boogscheut van een haven met bestuurders die liever wegkijken van het onrecht. Omdat het zo heerlijk verdrinken is in de aardolie donkere ogen van miljardeninvesteerders. Opdat hier straks groene ammoniak en kunstmest kan worden geproduceerd. Blijven vandaag de ogen en de monden van onze bestuurders gesloten voor de barbarij van hun economische vrienden. Maar niet de onze. Wij zullen onze monden niet gesloten houden, maar we zullen ze vandaag gebruiken om de woorden van Ashraf Fayadh als vrije vogels over deze dokken te laten waaien. We gaan een gedicht van Ashraf in het Engels, een gedicht dat gebruikt is geweest in het proces tegen hem. Een fragment daarvan gaan we volgens de human mic methode hier laten weer klinken. Dus wat houdt dat in? Ik zeg telkens een aantal woorden, onversterkt, en jullie herhalen wat ik gezegd heb met luide stem. En dan gaan we verder. Petroleum is harmless. Petroleum is harmless. Except for the trace
except for the trace of poverty it leaves behind. of poverty it leaves behind. On that day, When the faces of those who discover another oil well who discover another oil well go dark, go dark, when life is blown when life is blown into your heart into your heart to extract more oil to extract more oil of your soul of your soul for public use. for public use. That That is the promise of oil, the promise of oil, a true promise, a true promise, the end. the end.